Bolderburen is een plek waar het vooral draait om gezelligheid. Mensen komen er graag bij elkaar voor een kopje koffie. En sinds vorig jaar kun je ook aanschuiven bij de schilderles van Nelly. Ik ben Nelly. Ik ben 52 jaar oud. Ik kom uit Kazachstan en woon hier sinds 2000 met mijn man en twee kinderen. In Kazachstan heb ik kunstacademie afgerond. Omdat schilderen is mijn echt passie. Lieve mensen, wij hebben nu drie tafels. Dus iedereen heeft genoeg ruimte om houden 1,5 meter. Ruim een jaar geleden is Nelly begonnen met het geven van de schilderlessen. En dat doet ze met een belangrijke reden. Toen ik naar Nederland kwam, heb ik zoveel leuke, interessante en lieve mensen ontmoet. En nog steeds ben ik enorm dankbaar dat ze hebben mij heel erg geholpen. En ik heb altijd steun van ze gekregen. Dus wil ik alles teruggeven. En met deze kwast kan je zo jouw vinger als steun. En dan kijk, ik leer ook van mensen. Wij staan op gelijke posities. Ik heb iets laag niveau met mijn taal. Ze hebben ook niet zo groot niveau met de schilderen. En weer in harmonie. Dan lichtbruin met blauw tinten en het lichtste. De kunst is iets dat kan je emoties, gevoelens raken. Dat is de bedoeling. Ik zeg altijd, lieve mensen, er is geen mijn doel om echte klassieke tekenles geven. De Bolderburen is één plek voor gezelligheid. Het gaat niet over het schilderen bijvoorbeeld, maar ook over andere dingen. Foto delen met mensen of nieuwe leuke recepten delen. Een jaar geleden, mijn leven is veranderd omdat ik hier begon stap voor stap schilderen. Het is mijn tweede creatieve huis, omdat hier voel ik me echt als thuis. Ik ben heel dankbaar aan de Bolderburen.